Je mag wel zitten, Heer. Lieve mensen, familie, vrienden. Hier binnen wij joort bij elkaar, omdat wij als kier nimmer matten. Van Tine Talsma Pols. Vrouw, Mem en Beppe. Zuster, skwaanzuster en Moike. Vriendinnen en dwarpsgenoot. Wij hebben vertrierd omdat wij loslitten matten. Maar we binnen ik dankbaar om alles wat we delen mochten. En zo binnen we hier bij een in het kerken, wat we nemen het huis van God, in de ruimte van God. En we maken alles wat er in ons is, in de handen van de Heer lezen. Alles schen in het licht van zijn liefde. En zo willen wij nou stil worden. Daar u zelfs komen. Daar God komen. De schepper en de hoeder van alle mensen ben. Laat u stil worden. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat uw help is in de namen van de Eeuwige, die het hemel en aarde maken had, die trouw bloot ont in eeuwigheid en net losliet het werk van zijn handen. Genede mag je me wezen en vrede, van God uw heid, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Lieve mensen, op 9 middag, 24 april, zijn we hier ik bij Noor in het kerken. Voor de jongtjes die het Anne zo graag nog houden wil. En toen hebben wij aan het begin van de dienst een keers van verbinding ondersteunen. Voor de mensen die het net meer in ons midden binnen, maar altijd in ons het en denken. En nu willen wij Joert ik een keers van verbinding ondersteken en Petronella diezelfde dwang. En daarachter in het kerken, daar staat een liedse glazen gedachtenisbeam, verwijzend naar de levensbeam, de eeuwige verbinding van God met de mensen. En hier op de tafel, oh, daar heeft hem wat pakt, daar is een lieds gedachtenishetje, met de namen van je beppe, Tine Talsma Pols. Een volle kleurig hetje, zat haar lippen vol van kleur weer. En Petronella die zal nou dat in de gedachtenisbeam brengen. En zo willen wij bedenken dat Tine Talsma altijd in ons het is en altijd bewaren bloot in het het van God.
En dan zal nou vrouwtje een gedicht lezen. Ik ben net 4 voet. Inspireren op een brief van Tjerkvaar Augustinus. Even een heel iets verhaaltje erbij. Toen ons mem 2016 kwam te overlijden, toen gingen wij begrafenis. En daar lees ik een gedicht voor en dat heette Ik ben niet ver hier vandaan. En dat heb ik toen vadroegen en de oren daar toen bellen mooie Tine mij. Mem wie een zuster van mijn mem. En toen belde mooie Tine mij en die zei, wat zou je graag dat gedicht hebben willen? Nou, dat heb mooi gestuurd, maar ik zei zo mooi, het is misschien nog mooier als we dat omzetten in het Fries, in ons eigen taal. Nou, dat vond ik wel ook zo mooi. Dus toen heb ik Jansje Post vregen en die had dat oorzetten in het Fries. En toen heb Moike, en ik kreeg juist nog een foto van Marg, en dat hong nog altijd op haar slipkamer, dat gedicht. En ik beloofde toen in de tijd, zei ze, nou ik vind het zo mooi. Ik zei nou Moike, als het ooit Safir is, maar dat is lang nog net Safir, zei ik toen. En dat wie zelfs ik zei, dan lees ik het van Moike voor. Dus ik hierbij ook dat vader. Ik ga bij Moike haar kisten staan, want Moike praat je Jim. Ik neem mij mee. De deur is niet. Ik ben alleen aan de andere kant. Ik ben mezelf. Daar bist je zelfs. Wat wij voor elkaar winnen, dat binnen we nog altijd. Neem mij, zoals mij altijd neemt hast. Praat je mij, liekest altijd dierst. Op dezelfde toon. Net plechtig en net triest. Leidt je om de ding dat wij tieren om leidt je moesten. Bid. Glimpje. Tinkel mij. Bid maar mij. Spreek mijn naam uit, zoals altijd dien hast. Zonder nadruk. Zonder een spoor van verdriet. Het leven is wat het altijd west had. De triet is net brutsen. Waarom zou ik uit in gedachten wezen? Omdat het mij net misjuist? Nee, ik ben net voort. Alleen nog aan de orenkant van de dik. Juist wel, alles is goed. Doos is men het opnieuw vinden. En daar de tederheid waarin we om vinden. Zuiverder als ooit. Droeg je die tranen maar. En goel net langer als het van mij houst. Wij zongen om elkaar het lied Lichtstad met uw paarden, paarlenpoorten.
Dan zullen nou de bijen vertellen over het leven van haar en mem. Ik wil je met noegje. Beste mensen, familie en vrienden. Zoals de meeste van jullie weten, zitten wij hier 2 maanden verliezen op 24 april, ook in deze kerk. We hebben een prachtige songdienst met elkaar gehoord, want dat wie nog een wens van u huid. Wij gingen toen net terug, je zo vlug alweer mooi elkaar aanwezig te wezen. En al heel dan net, maar de reden dat uw mem nou verstoren is. Want uw huid wie je ziek en zo net meer beter worden. De meeste mensen die wij de aanroende dagen vertelden dat uw mem is verstoren, reageerden dan ik verbaasd, wat heel begrijpelijk is. Er is een soort gebeurd de laatste 2 maanden, waarin de zonens van uw huid aardig stabiel bloeien, maar die van uw mem steeds verder achteruit gaan. Wij zeggen dat alle jaar wel en maken u zorgen. En uw mem zelfs misschien ook wel, maar dat liet ze u net merken. En een oor al heel dan net. Want zij moest immers voor uw huid zorgen en voor haarzelf is ze geen tijd om ziek te wezen. Zoals de volle dingen in het leven gaan we dus oors als wij alle jaren tochten en binnen wij je jood om altijd keer te nemen van uw mem. Uw mem is geboren in Soesbjerm op 23 februari 46. Ze was de jongste dochter van Paake Jelle en Beppe Vrouwtje en hier 2 zussen en een broer boven haar. Uw mem wie vroeger, toen ze jong was, een donderstien zo heet. Overal werd actie wie uw mem te vinden. Ze stier altijd vooraan, het ging haar net gek genoeg. In Frinsjet had mem op de huisartskwallen zitten. En wat ze daar leerde, had ze later een soort in de praktijk gebracht bij de verschillende skimmakhuisjes die ze hier. En als iets mem iets maken, dan gebeurde dat echt goed. Het gezegde is, net lullen maar poetsen. Nou, uw mem kon beide en ik tegelijk. Op zo'n 10-jarige leeftijd had ze haar huid verlend, wat ze moeilijk verwerken kon. Toen men mijn huid trouwde, is ze verhuizen naar Arem. Er werd een bungalow gebouwd tussen de kosten van Omke Siebe en uw huiding. Huid en mem hadden er ongeveer 6 jaar wennen en Jelle en ik ben daar geboren. Daarna ben ze verhuizen naar de Verkammingenwaai 8, waar uw mem de rest van haar leven wennen had, midden in het centrum van Arem. Een soort mensen konden het paard vinden. Er kwam altijd wel in de brege bedel. En dat weer goed, want uw mem houdt van gezelligheid en mensen om haar heen en wie gek op nijtjes. Mem houdt ook van lezen. Ze had toneelspelen, nou de vroeger al haar kleine zelfs. Ze had een brede maatschappelijke interesse en houdt dat bij, toch elke maand betiet de computer op te starten. Haar mail terug te nemen, het nieuws te lezen en misschien nog wel het belangrijkste, te zien wat het waardocht. Want dan kon de was boeten. De thee en koffie waren tegelijk zetten, want dan wie dat echt maar wat kleer. En natuurlijk een sigaretje. Dat wie elke maand haar ochtendritueel. Uw mem had ook cursussen volgen, zoals een cursus Engels, met boervrouw Trinke. En ook nog een spraakvaardigheidscursus, terwijl net in je snapte waarom ze dat nedig hier. Mijn oren worden, uw mem kon net stilzitten. Ze moest altijd wat te dwan of te belibben hebben. Gelukkig koos ze in haar rol van Beppe een soort energie bij haar fjouwer famkes kwijt. Maar daar straks meer over. Misschien had het je hem verbaasd dat op de kaart stier lever geen bloemen. Want als er een van bloemen houden, dan wie uw mem dat. Maar grutte zwarig würden ze in de vaas zetten. En om de dag het wetter vervarsken. Bij mem stien de bloemen altijd 2 weken langer als bij u. Maar mem had altijd zijn bloemen krijgen bij het libjen, want dan kun je ervan genieten.
laatste jaren waren van hem net makkelijk. Maar het versterken van haar zus Hieke kwam zo'n ziekte, de ziekte van huid en de zorg van huid en haar eigen aannemende zoons. Waarbij haar eigenzinnigheid het er ik net makkelijker op maakte. Ze wie er altijd maar één dokter wijs dat mens wie en dat wie haarzelfs. Zo moest ik de dienst van 24 april teruggeven. Ondanks de Brutse rib. Ze wie maar de fiets vallen, maar dat hoefde verder net in te weten. Daarna ging de conditie snel achteruit. Het ademhalen ging moeilijk en het kostte steeds meer moeite om dingen te doen en gesprekken te voeren. Na een aantal keren dat ze maar moeilijk wekker te krijgen weer, ging het vorige week woensdag heel lang mis. En massa opnieuw naar het ziekenhuis staan. Daar is ze nog even een keer bij geweest, bij kennis, en zo konden wij dags nog afschieten van haar. En daarna is ze vredig in. Wij zijn nog aan het einde gekomen van het levensverhaal van Jemem. En we willen het afsluiten met de woorden die het bij had passen. Ik heb het leven ingekleurd op mijn eigen wijze. Haar oor zou mijn best doen. Het boek mooi dicht. Wij gaan nu maar door het feststation als ik maar weet. Dit weer een speciaal verziek van hem, omdat ja, het ik op verziek van haar huid op zijn sterfbed als gezin maar kon zongen.
Dan zullen nou de Beppe-zissers vertellen van haar oontinkens aan Beppe. Ik jou de famkes graag het wet. U's leven Beppe. Het valt een heel sloeter haar te sissen, want zodat we al wel weten wie stil zit en net haar ding. Laten we beginnen bij het begin. Vroeger binnen we vaak maar zien Fjouwen en Beppe op paard west. Er moest altijd wat gebeuren als we bij Beppe weer. Van uurtjes naar het Natuurmuseum, tot workshop zeepslingermaatsie, tot naar de smurfenfilm in de bioscoop. Er viel altijd wat te beleven. Ik ben Paak en Beppe thuis wie het altijd een groot feest. Samen we ik vaak boeten in de tuin onder het smeerlapje. Uit de keuken kregen we dan van Beppe wat ingrediënten en zelf mochten we daar dan maar kokkerellen. Maar wat gustardpoeder, better, hagelslag en wat bletjes uit de tuin smaakt het natuurlijk nergens naar. Maar leuk dat we het wel. Gelukkig kregen we naast dit ik nog genoeg lekker eten. Om calorieën in elk geval ging de brek. Zij Anne en Marten, als ze bij Paak en Beppe te eten wien, altijd lekkere warme gele vla met suiker. En hier Petronella en ik yoghurt met nectarina. Ik on chips, koekjes en snoepjes kwamen we niks te kwart. Sterker nog, wanneer we dit net woen, werd er eerst 4 keer vregen of we echt niks woen en vervolgens kregen we het alsnog voor de neus drukt. Kwart zijn, nee sissen wie geen optie. Zelfs uw beesten wisten het huis van Paak en Beppe op hun eigen houtje te vinden, omdat ze wisten dat er wat lekkers te hellen viel. Zij roemt Hinde van Anne, Rick, altijd zelf de bregen bij Del om een lekkere mentosbal te hellen. En zij wist uw hoen, Bruno, ik een keer te ontsnappen en is helemaal op eigen houtje van Harlingen naar Aremroen. Dit op hoop een lekker koekje te scoren bij Beppe. Helaas voor hem blieb er net in thuis, want wij hingen op dat moment familie weekend in Katwijk aan Zee. Dan ben we nou uitpraten over het eten en gaan we terug naar de familieuitjes. Een van de eerste uitstapjes hier de katjeskelder. Speciaal voor Beppe gingen we hier een optreden doen op het veske Oma's aan de top van K3. Ik heb een al een brunch bij het Van de Valk Hotel. Er wie een all-you-can-eat buffet, dus hebben we er lekker van eten. Beppe die vond het wel zo lekker dat ze het net kon litten om de tas tot de nokta te vullen met al je lekkernijen van het buffet. Boeten kregen we dit dan weer in de hoorn drukt. Zo, dan hij hem vanmorgen nog wat, verluisterde ze dan. Iedereen zegt ik altijd weer uit naar het eerlijkse Sinterklaasfeest. Vroeger maar tassen vol cadeautjes die we eerst moesten ziekje op zolder. Later verhoorde dit in prachtige geknutselde surprises en nog wat later die we het Sinterklaas ruilspel, waarbij je fanatiek werd spelen voor de leukste cadeautjes. Wat was ik altijd heel nieuwsgierig en moesten alle nijtjes weten. Van opdrachten op squallen tot de nijste skarrels. Beppe noteerde alles. Droeg het hele huis heen en lijn en ik overal briefjes. Het wie op het laatst zelfs zo dat ze briefjes schreeuwen waar ze de orenbriefjes daarlaan hier. Paken die koerde zo wel morgen mooi behingen. Dus Beppe wie dan ik echt wel een echte praatjes Beppe. Wij, als we toen vreun door haar heen en ze vregen welke Beppe het ging, dan zijn we praatjes Beppe of Beppe die altijd een heel soort praten. Dan weten ze zij vertellen hoe wie het ging. Ze hebben soms wel de gek met Beppe. Maar wat wie is altijd lief en vooral grutsk op huis. En dat wie mij ik op haar. We zullen Beppe aan het schaffen en won ik. Ja, dan moet ik dat.
de welbekende oom, dan heel erg missen. Maar wat hebben al die mooie dingen met haar beleefd. En deze herinneringen zullen we dan altijd bij ons dragen. Beppe, dikke tuut van us. Nou je Petra en ik nog een mooi versje voor ons alle jongen. En dit versje hier is als jeder voor Beppe jongt. En Beppe vond dit versje dan ik zo mooi dat de titel van het versje ik op haar rouwkaart staat. Wanneer ik net meer weet hoe te leven, wanneer mijn het vol zwierigheden zit, dan ben ik stil en wacht je in het juiste, omdat je komt en van die zwijgen weet. Rin mij, zodat ik weer oranje kom. Rin mij, ik in die zware tijd. Ik ben sterk als ik mij jou dit pad rin en ben mijzelfs, wat maakt je jou mij blieft. Langs me verleven mensen ken het zonder, als restlessheid dat slacht zo ongelijk. Maar als jou komt, dan ben ik vol van wonder. En zong van jou, dan viel ik mij zo rijk. Rin mij, zodat ik weer oranje kom. Rin mij, ik in die zware tijd. Ik ben sterk als ik mij jou dit pad rin en ben mijzelfs, wat maakt je jou mij blieft. Rin mij, zodat ik weer oranje kom. Rin
rin mij mooi. Bij die woorden hebben je me woorden zocht van de profeet Jesaja, die ik voor op de rouwbrief stierde en nou voor op de liturgie. Want ik, de Heer, die God, krijg hij bij de rug houden. En zegt hij, haft je nood, ik help hij. En we willen nou uit de Bijbel een gedeelte lezen uit het boek Jesaja, worden die hier omheen stenen. Maar do Israël, mijn vriend, Jacob, die ik uitkaart heb, volk van Abraham, mijn vreun, do die ik aan iederiks uiteinden opvandelen heb en oproepen uit de vierste uithoekerwij, dat ik geen zijn heb, do bist mijn vriend, die ik uitkaart heb en net aan de kant schoot, heb je nood. Want ik ben met jou. Wees net bang, want ik ben die God. Ik maak je die sterk en help die. Ja, ik houd die oerrein met mijn rug te houden, die het alles oerwint. En nou likwijls had de Heere dit te sissen, hij die die schepen had, Jacob, die die staljoen had, Israël, heeft je nood, want ik heb die loskocht. Ik heb die bij de namen jemt, do bist minus. Al masto toch diep wetter, ik ben bij die. Al masto toch rivieren hinnen, die zullen die net voortspelen. Al masto toch het vuur, dus is die net banen. De vlammen zullen die net verschroeien. Want ik ben de Heere, dien God, de Heilige van Israël, dien Verlosser. Leven, familie, vrienden, broeren en zusters, gemeente van uw Heer Jezus Christus. Het weer op een morgen kwart van die jongtjes op 24 april. En toen ging ik even bij de Bregedel, bij Anne en Tine aan. Om te vragen of ik die jongtjes wel onkundig mocht in een mail aan de gemeente. En toen ik in het huis kwam, toen weer Petra daar kreeg om Anne het hier te knippen, zodat het er goed uitziet zo op 24 april. En Petra hier de gitaar mee, om daarna een paar versjes te zongen van Anne en Tine. Onder oren dit ze s'nachts ik in het kerkens jongen zo. En ik mocht daarbij blijven. En Petra zong doe ik dat lied Rin mij mooi. Ja, en ja, bijzonder dat ik daarbij wezen mocht. En de zaak getuige van wezen mocht, hoe die worden jouw vrouw, je mem en beppe rekken. Ik hier Tine Talsma kennen leert als die warbere en zwaarste vrouw, werd je hem over vertellen. Maar levend, belutsen, bij de vrouw en bij de meesten om haar heen. Op haar eigen wijze vol van kleur. En ik geniet van haar gezin, van de naasten en alles wat er op haar pad kwam. Ja, en wat mocht ze graag praten. Maar alle meesten die ze moesten. Maar als de moeilijke dingen winnen, en wat binnen de laatste jaren een protte moeilijke dingen west.
dan wie het dreig voor haar om het vertrouwen te bewaren. En dan koer ze in het skateruitje. En dan koer het stil worden. Om Tine geen woorden meer voelen. Dat ze haar on oploeken koer. Hoe ze ik haar best deed. Dat ze haar net meer oploeken koer om een treest worden van mensen of een treest worden van God. En ja, dan klinkt er zo'n lied. Wanneer ik net meer weet hoe te leven. Wanneer mijn het vol zwierigheden zit. Dan ben ik stil. En wacht je. In het zuster. Omdat jou komen en van mijn zwijen wit. Rin mij mooi, zodat ik weer oerrein kom. Rin mij mooi, ik in die zwiere tijd. Ik ben sterk, als ik maar jou dit paard rin. En bij mijzelf, wat maakt je jou mij blied. Dat waren de woorden die trog alles hinnen, de snaren van haar zielen rekken. Woorden die al kennen jou er haast net bij, uiteindelijk die diepe treest brengen. Rin mij mooi. En op de rouwbrief hebben we hem daar die belofte van God ontafvoegen. Dat vertrouwen uit ontspringt. Dat er één is die het altijd mij redt. Zat het in Jesaja 41 staat. Want ik, de Heere din God, krijg hij bij de rechterhand. En zegt hij, haf je nood, ik help hij. En we hebben niet die woorden lezen die eromheen staan. Het wie in de tijd van de ballingskip. Het Joodse volk weer naar het vierde Babel verdreun. Jeruzalem weer verwoesten. De tempel, het huis van God weer verwoesten. En de wezen weer alles kwijt. Ze weer hun thuis kwijt en ze weer hun God kwijt. Tochten ze. Maar dan wordt dus die profeet Jesaja roepen. Om haar een triest en moed in te spreken. Om ze weer te brengen bij die belofte van God. Haf je nood, want ik ben bij jou. Wees net bang, want ik ben die God. Ik maak je die sterk en help die. Ik hou die oerrein, maar mijn rechterhand dit alles wint. Ik heb die bij de namen neemt. Do bist minus. Ik als wij net weten hoe het verder moet, dan bloot die belofte steen. En die bloot de groen onder uw besteen. Jood en moon. In libben en in sterren. Ik heb die bij de namen neemt. Do bist minus. En in dat vertrouwen laten wij nou Tine Talsma gaan. Vertrouwen wij haar ta onder handen van haar schepper. En wij bidden dat wij alle jaar in dat vertrouwen verder gaan maaien. Dat wij ervaren maaien dat er altijd iemand is die het mij us maaierint. Amen.
Wij zongen nou Psalm 146, vers 1 en 3. Zullen wij nou maar elkaar danken en bidden. Heer is God, wij danken jou dat wij bij jou komen maaien. Dat wij ons leven in jouw handen laten maaien. Het leven van Tine Talsma Pols, die wij nou los laten matten. Maar eerbied en liefde nemen wij haar namen. En wij bedenken haar bestaan in al haar menselijkheid. Vrouw, mem en beppe. Zusters, kwaszuster en mooike. Vriendinnen, dwarpsgenoot. Een meisje ben in ons midden die ons leven. En dat wij zo volle mij deeld hebben. Wij bedenken hoe ze wie, warber en zwartsem. Veelkleurig op haar eigen wijze. Alle kleuren die er winnen in haar bestaan. Van liefde en gemis. Van vreugde en van pine. Van jacht en van skaat. Van alle moeting, belangstelling en gezelligheid. Wij danken jou, Heer, voor alles wat jou haar jong hebben. En wij danken je voor alles wat jou us in haar jong hebben. En wij bidden dat haar nagedachtenis daar zegen wezen mag. Wij bidden, Heer, voor haar man Anne, voor de bijen en de beppensissers, de famkes, en voor alle die het haar missen zullen. Voor alle die het libje matten, maar een leeg plak in haar leven.
Wij bidden, Heer, voor alle mensen die het geen leven krijgen. Die het in het skaat van het leven leven en geen jacht vinden. Wees maar ons alle jaar, Heer, zat wij hier bij een oor binnen. Blauw bij ons, joet en morgen en alle dagen van ons bestaan. Draag ons in jouw liefde en breng ons thuis in jouw vrede. In Jezus' naam. Amen. Om de laatste ere te brengen aan deze mensen. Om recht te dwaan aan haar leven en sterren. Staan wij hier bij het lichaam dat wij nou uit handen jouwen. Wij houden ons eigen rechten op Jezus Christus, uw hoeder. En spreken ons vertrouwen uit dat dit de eindnet is. Dat uw God een God van leven is. Meer dan dit lichaam is us haar namen bleun. En die namen spreken wij hier uit met eerbied en liefde. Tine Talsma Pols. En wij bidden, Heere God, bewaar je haar namen die ze van mensen gekregen had. En dat ze in kent wordt. Ik nooit zo stoon is. Die namen die jou skreun hebben in de palm van jouw hand. En wij zegen je dit lichaam. Dat ze mij in ons midden weer. Als een teken van ons hopen en vertrouwen. Dat wij in leven en in sterren om God te beëren. Wij zegen je haar met het wetter van de doop. Als een teken van de Hart en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Laat ons dan nou in vrede gaan om Tine Talsma Pols te begeleiden naar haar laatste restplek hier op aarde. Wij jouwen haar uit handen. Wij lezen haar in de handen van de levende God. Amen. En wij willen nou als een laatste lied hier zongen. Het lied dat ik op het eind zongen hebben bij de zongdienst op 24 april. Grote God, wij loven u. Amen.
Dan wil ik nou graag het woord aan Jelle voor het dankwoord. Beste mensen, namens uw hart en us wil ik je via deze woord bedanken voor je aanwezigheid. Bedankt voor alle kaartjes, bloemen, cadeautjes, eten, neem maar op. Elke een het hartstikke goed op uw hart en mem passen. Tier dank ervoor. Speciaal willen wij hier nog nemen de vrouwen van de thuiszorg en de huisdokters van de dokterspraktijk de Tjaars. Wij hebben op 24 april feestelijk maalkool koffie dronken. En daarbij doen we het ik maar litten. Maar jem kan heute hier nou altijd een bezoekje bij de Brege Bedel of ergens anders. Men wordt straks na het halfdrogen door de fjouwer Jels. Die neemt binnen naar Pakijel, de huid van men. Dit hier huid was van hemzelf betaald. Maar uw mem die vond ik een heel mooi idee. Dank u. Ja, dan mogen wij nou gaan. En weten dat wij alle jaren droegen worden door de goede woorden van God, door de zegen van God. De Heere mag je me zegenen en behoort je. De Heere mag zijn aantlid oor je me lichtje litten en je me genedig wezen. De Heere mag zijn aantlid naar je me takkeren en je me vrede aan. Amen. Dan gaan we nu op wij om jouw vrouw, je mem, Beppe en naaste naar het hoofd te begeleiden. Tien talsbol zal uitdroegen worden en daarin direct volgen worden door haar man, Ben en Beppe Cezes. Daarna kom ik waarom om een peer de gelegenheid te aan die ik maar aan de tals mijn auto gaan eerst uit te komen. Daarna kom ik weer waarom en vreeg ik de orenaanwijzeren aan te sluiten. Het hoofd laat je krek boeten het dwarp. En van die jongen werd het te vier is om te rennen, die mij achter de rouwstoet aan, volg je in haar eigen auto, ik op het hoofd. Als wij Tine Talsma Pols in haar graaf lijn ha, is er een aankom aan het afskier en mij weer volgen. Haar man, Ben en Beppe Cezes zal als laatste het hoofd verlaten. Maak je hem vreeg, als het wagen begint te spelen, van ze vier mogelijk steen te gaan en te blijven steen, want ik je hem uitnodigen om aan te sluiten in een rouwstoet. En dit alles uit respect voor de verstoornen in stilte te dwaan.